Para pamireng pamirsa sedaya ing mriki kita jumudul malih wonten ing ngarep panjenengan sedaya lumantar siaran bangsa Jawa VHP informatif kangge maringi sesuluh-sesuluh utawa informasi-informasi dumateng para bapak-bapak sarta ibu sedaya ingkang sami lenggah wonten griya mirsani program punika wau program VHP informatif. Ing wekdal samangke kita nggadhahi tamu uga inggih menika nama sepindahan Ibu Suryani saking Kamawena lan saking para maribu inggih menika sedulur Bapak Roni Aluma sebagai Dewan Perwakilan VHP fraksi Indiana. Semanten ugi ing siaran punika kita badhe bareng-bareng kalian Ibu Suryani, semanten ugi kalian sedulur Roni Aluma kangge maringi informasi dumateng panjenengan sedaya ingkang sami midhangetaken saha mirsani program panjenengan program siaran bangsa Jawa VHP informatif. Ibu Suryani, ing wekdal samangke kita bareng-bareng teng siaran punika lan minggu sing kepungkur kowe dhewe ngomong the Vrouw onmisbaar is in het kader van Internationale Dag van de Vrouw hebben wij ook gemeen om vandaag Ibu Suryani weer in ons programma mee te halen samen met onze collega Roni Aluma. Ibu Suryani, u ziet het, de vrouw is onmisbaar en duidelijk geflankeerd vandaag door twee sterke heren, die Roni Aluma en mijn persoon. En ik weet ook dat de regering hard bezig is om de Pandit Tilak Dariweg in Kamawena om te herstellen. En zou graag willen weten van u, want u bent vandaar, om aan de kijkers te vertellen wat de status is momenteel met betrekking tot de herstelwerkzaamheden van de Pandit Tilak Dariweg. Dat is één. Maar daarnaast hebben we ook in ons midden een sportman, niet zomaar een sportmansdoeler, die maar ik zoer banget als een van de beste doelman van Suriname aller tijden. Ja toch, die bisa Pak Roni Alumalik, doelman voor Transvaal toen. Maar tot nu toe, of hij nog voetbal speelt, zal hij straks verder aan u vertellen. Ik denk dat het goed zal zijn, broeder Aluma en Ibu Suryani om zelf te introduceren aan de kijkers en luisteraars thuis. Laten we beginnen bij mijn collega Roni Aluma. Ja, goeiedag van mijn kant en bedankt dat ik mag deelnemen in dit programma. En mijn naam is Roni Aluma. Collega Murtabat heeft het al gezegd dat ik ben ex-doelman geweest. Natuurlijk doe ik nog wat. Maar bij de 40 plus klassen, dat wil zeggen bij de oudere klassen. Het is een programma VHP informatief, dat wil zeggen we gaan informatie geven over de partij, over waar we staan, waar we naartoe gaan. En bij deze bedank ik nogmaals en een collega dat jullie mij in dit programma mogen hebben. Dank u wel, collega Aluma. En dan kijk ik naar Ibu Suryani. Dank u wel, Heer Murtabat. Bapak Murtabat, aku matur kesuwun, aku dicikuk menenang siaran bangsa Jawa VHP informatif. Iki program iki nak ndelok ke titele informatif. Terus aku dino iki aku ya bakal ngei barang kabar penting en iku informatie heel belangrijke informatie of een bekendmaking. Morgen vrijdag 15 maart 2024 wordt de Pandit Tilak Dariweg in Kamawena officieel opgeleverd. Bapak-bapak, ibu-ibu, iku mbien uit de 4 jaar geleden, 4 tahun geleden, iku mulai start rehabilitatie iki dalan iki. Maar terus ora diteruske karo vorige regeringe. Lah saiki regering iki regering Santoki Brunswijk iki daleh kerjanan ditoto dalan-dalan iku didadekke ondanks dhewe duweni finansiële krisis iku jan dimenke banget. En iki aku bakal ngei complimenten aan de regering en het team van OW en de aannemer. Pandit Tilak Dariweg iku, het is een zeer belangrijke weg die toegang verschaft vanaf Nieuw-Amsterdam, Alkmaar richting Tamarillo. Het heeft wel een tijdje geduurd, kijkers en luisteraars, maar we hebben als buurtbewoner heel veel offers gedaan en geduld betracht tijdens de bestratingswerkzaamheden.
We weten allemaal dat goede infrastructuur leidt tot duurzame ontwikkeling. En mijn wens is ook eveneens, zei ik al aan de straat wordt morgen opgeleverd, maar mijn wens als parlementariër en ook buurtbewoner van Panditilak Dariweg is eveneens dat al de bewoners al daar, en ik ook natuurlijk, binnen deze regeerperiode, let op, binnen deze regeerperiode de beschikking hebben over schoon drinkwater uit de kraan. En daarin zal de regering moeten vrijmaken, middelen vrijmaken om dat project te financieren. We hebben gezien dat deze regering op dit moment met heel veel problemen of met heel veel situaties te maken heeft. Maar als regering dient zij dan ook de prioriteiten vast te stellen. En ik denk dat deze regering dat zal doen om de bewoners van Panditilak Dariweg zeker die tegemoetkoming te doen geven. We weten nu met de hele climate change dat ook minder regen valt, waardoor de mensen ook natuurlijk geen drinkwater meer hebben, want zij zijn afhankelijk van de regen. En we zien ook dat de laatste tijd minder regen valt. Dus wij hebben een verzoek namens de buurtbewoners dat naast morgen de oplevering, dat er ook voor de laatste voor het laatste gedeelte van de termijn, dat de regering ook zeker haar best kan doen om middelen vrij te maken. Dit is een speciaal verzoek en ook een aandachtspunt vanuit de buurtbewoners van Panditilak Dariweg. Dan wil ik nu even gaan naar de heer Murtabat. Kesuwun Ibu Suryani, Bapak en Ibu, Ibu Suryani mau ngomong, alle projecten van de vorige regering, toch, die zijn uitgevoerd en nog niet zijn afgerond, nemen wij de verantwoordelijkheid als huidige regering om het netjes af te ronden voor de totale bevolking, voor de buurtbewoners en voor u allemaal. En dat gaan we blijven doen. Ibu Suryani heeft daarnet ook aangegeven dat morgen de ingebruikname zal plaatsvinden naar de herstelwerkzaamheden van de Panditilak Dariweg. Kijken en luisteren. Wanneer we praten over een weg, betekent dat er een weg is aangelegd of opengesteld waar u en ik daarop zullen lopen. En wij als regering blijven elke dag lopen. En dat betekent elke stap die wij maken een stap vooruit betekent. En dat hebben wij ook bewezen. En we gaan het ook blijven doen. Kangge papa, ibu-ibu, dan rakyat Suriname stoyo. Ja? Met andere woorden, Ibu Suryani geeft aan dat wij hard werken dag en nacht om verbetering te brengen in de leefomstandigheden van het totaal volk van ons geliefd land Suriname. Maar goed, kijkers en luisteraars, papa en ibu. Ik ben niet alleen met Ibu Suryani in dit programma, uw programma, ons programma Siaran Pongso Jawa. Maar u ziet, de VHP is een partij voor ieder, heb ik vorige week al gezegd. En wij willen ook onze broeder, onze collega hier, papa Ronnie Aluma, in de gelegenheid stellen om ook het woord tot u te richten. Collega Aluma, u krijgt nu de gelegenheid. Ja, u zei papa Ronnie Aluma, het klinkt zo mooi. Maar ja, natuurlijk, de partij is voor iedereen. U ziet het, de partij is iedereen, elke bevolkingsgroep kan deelnemen en aansluiten, vooral bij deze grote movement, de Orange Movement. En natuurlijk heb ik een klein informatie dat ik wil geven. Zoals jullie weten is de grens met Frans-Guyana, de eerste ronde is al achter de rug. Maar we hadden iets te goed te maken. Dat wil zeggen, de commissie zal morgen de 3 tabiki bezoeken en lange tabiki om te praten met de mensen. Om te horen van de mensen wat zijn de problemen waarmee ze daar te kampen hebben. Zo kijken bijvoorbeeld naar de verschillende tabikis en de verschillende eilandjes. En wie waar valt, want uiteindelijk moeten we de grens bepalen met Frans-Guyana. De regering heeft dat al ondertekend, het protocol met de Fransen. Het is nu de beurt aan de DNA om die protocol te ratificeren. En uit die omstandigheden gaan we vertrekken, morgenochtend om 5 uur, richting
lange tabiki en 3 tabiki. En we verblijven in het binnenland 2 dagen. Als ik me niet vergis, gaan er 15 tot 16 DNA-leden mee. Want iedereen buiten de commissie kan participeren. Want het is een zaak voor ons allen. Het is een zaak voor Suriname. Het is een zaak die is gestart sinds 1916. En dat zijn wij nu aan het afronden. Want de 2 landen hadden al afspraak gemaakt dat we ergens definitief de grens moet bepalen, meter voor meter. Want het is een grens die 520 kilometer lang is. Maar in dit geval gaan we de eerste deel doen, namelijk vanaf de monding tot het eilandportaal. En de rest moet nog beslecht worden. En dat is het vanuit mijn kant, qua informatie dat ik heb. En wanneer we praten over de partij, dan praten we over een partij die constant move. De naam zegt het al, vooruitstrevende hervormingspartij. Dus dat we zeggen, we passen ons aan de omstandigheden waarmee de gemeenschap zich worstelt. Goed, bedankt collega Aluma. U hoort het zelf, kijkers en luisteraars van Inboe. De VHP is een partij die dag en nacht werkt en overal is. Papa Aluma heeft het daarnet gehad over Dritabiki. Ook tot in Dritabiki zijn wij bezig. Niet alleen in Paramaribo of in Kamuwijnen. Nee, maar we zijn landelijk bezig om dit mooie land Suriname vooruit te brengen. Dit mooie land Suriname te ontwikkelen. En vooral als het gaat om de grenzen van ons land Suriname, moet het duidelijk vastgesteld worden. En daarmee is broeder Aluma bezig samen met de overige leden van de commissie om dat ook te helpen bepalen. Is dat zo? Ja, klopt. Oké. Fatima Tekesuwon, is het? Asli sebagai orang Jawa, sebagai orang Kriol, maakt niet uit, we zijn Surinamers. De VHP is voor alle Surinamers, papa en ibu. En daarom kan ik me niet terugvinden wanneer een bepaalde politieke leider zegt, we moeten nu gaan bundelen een bepaalde doelgroep van. Nee, we zijn als partij al lang bezig om niet een bepaalde doelgroep te bundelen, maar wij bundelen de totale natie van Suriname. Ja, toch, Suryani? Jawel. Als ik dat even mag inhaken, kijk, als we praten over bundelen, hergroeperen, om een bepaalde vooruitgang, ontwikkeling te zoeken, is dat goed. Maar natuurlijk moeten we niet steeds etnisch gaan. We moeten ook rekening houden dat onze kinderen en onze putu en onze kleinkinderen ook die gedachten niet meer zullen hebben. Omdat ze weer in een andere context zijn opgegroeid. En daarom moeten wij onze kinderen ook opvoeden als Surinamers. Maar natuurlijk is het begrip cultuur heel belangrijk. En cultuur is veelopvattend. Ik heb aan de linkerkant van mij de heer Aluma, aan de rechterkant van mij de heer Murtabat. En wij allemaal kunnen dan meemaken in welke of met welke cultuur we te maken hebben. Maar dat is het belangrijkste. Als we praten over bundelen, dan moeten we kijken naar Suriname. Hoeveel bevolkingsgroepen telt Suriname? Hoe gaan we ermee om? Hoe gaan we als Surinamers leven? Nu krijgt Suriname zoveel maatregelen, heer Aluma en meneer Murtabat. En dan hebben we zoveel meningen van verschillende hoeken. Maar eens moeten we ook denken als Surinamer. Want willen wij dit land opbouwen, moeten we vanuit onze cultuur, onze roots, dat kijken en plaatsen in onze Surinaamse context. Want die nieuwe schepping heeft Suriname nodig. Ja. Helemaal eens met Ibu Suryani, Bapak Aluma. Itu semua. Bapak betekent gewoon meneer, ya. Bapak in Nederlands Bapak Aluma. Maar ze heeft helemaal gelijk. Dat wanneer wij gaan moeten bundelen, dan praten wij over alle bevolkingsgroepen in Suriname. En dat is de VHP. En daarom ben ik helemaal eens ook met de mening toegedaan door Ibu Suryani in ons vorige programma, waarbij ze heeft aangehaald dat het jaar 2025 een zeer cruciaal jaar wordt voor de partij. Omdat het een verkiezingsjaar wordt voor Papa Aluma. Ja? Nou, u zegt dat precies. Het is een verkiezingsjaar. Dat wil zeggen, de politieke partijen gaan weer strijden voor de absolute macht. Toch? En de democratie laat het toe. Wij als Surinamers hebben daarvoor gekozen dat om de 5 jaar er een
politieke strijd ontstaat. Niet dat we vijanden zijn, want we zijn Surinamers. En een politieke strijd is nu gaande, waarbij alle politieke partijen binnen en buiten het parlement een regeermacht wil hebben. En we moeten het op een gezonde manier doen. Wij van de VAP zeggen, wij willen geen etnische groepen bundelen. Wij willen Surinamers bundelen met een gelijke ideeën, gelijke richting waar we naartoe gaan, waar we naartoe willen gaan. En de partij staat voor, wanneer het goed gaat met Suriname, dan gaat het goed met iedereen. Dat is het streven van de partij. En wij zeggen alleen sterk, maar samen zijn we sterker. Vandaar de ideologie van de partij. En dat wij bij elkaar moeten komen, gelijke ideeën, het maakt niet uit waar je vandaan komt. De partij heeft een plek voor je. De partij zal je behandelen net als iedereen. Ja, toch? En daarom ben ik blij ook met dit programma. Dat wij het zodanig doen dat iedereen zich moet kunnen terugvinden in deze programma. En natuurlijk, wij gaan richting de verkiezing. En de partij wil weer regeermacht. En daarvoor gaan we keihard moeten strijden. Toch? En, we hebben een land overgenomen in 2020 die nagenoeg failliet was. Maar u ziet het, na 3 jaar hebben we stabiliteit kunnen bereiken. Toch? Als we kijken naar de economische situatie. Het is stabiel. Als we kijken naar de koersontwikkeling. Het is ook stabiel. Dat is niet uit de lucht komen vallen. Dat is gekomen door hard werken. Door een prudent beleid van deze regering van Toki. En hij is een man van daad en woord. Toch? We gaan naar een punt toe. Toch? We zijn er nog niet. Er moet er nog heel veel gebeuren. En vandaar dat wij geloven en ervoor gaan vechten, strijden, politieke strijd. Dat wij weer regeermacht kunnen krijgen na 2025. Helemaal akkoord met broeder Aluma, Bapak Aluma. Wij moeten terugkomen. En natuurlijk, Bapak Aluma, vind ik het zo mooi om het te delen met de mensen thuis. Dat ze weten, dat ze bewust van worden. Wanneer het gaat om verkiezingen en om keuze te maken, hebben zij straks ook een grote rol te vervullen. Conform artikel 52, lid 1 en 2 van de grondwet staat duidelijk vastgesteld dat de politieke macht berust bij het volk. Dus kijkers thuis, u zult straks ook mede bepalen. Maakt u een juiste keus. Ja, toch, Ibu? Ja, en als we praten over keuzes maken, toch, moeten we heel goed nadenken. Vaker worden wij als mensen gevraagd voor een of ander doel, maar dan kunnen we nog geen keuzes maken. Verschillende dingen worden naar jou toegeslingerd, maar dan kan je als mens, sta je voor een moeilijke keus. Maar dan moet je zelfreflectie doen en dan vraag je jezelf af, wat zal mijn bijdrage zijn om voor mijn land duurzaam te laten groeien? Kijk, keuzes maken van een politieke partij houden, zegt men. Toch? Of het gaat om etnisch of niet etnisch. Laten we dat even in het midden laten. Keuzes ligt bij u allemaal, kijkers en luisteraars. Maar als wij de keuzes maken, moeten we ook goed nadenken. Wat zal duurzaam zijn voor ons, voor de kinderen en voor onze achterkleinkinderen? We hebben in dit termijn gewerkt. De regering heeft hard ingezet om de crisis proberen te herstellen. Het is nog niet helemaal gelukt. We zien ook dat er heel veel mensen die verwachtingen hebben. Natuurlijk kan je niet alles krijgen wat je verwacht, maar we gaan wel erdoor stap voor stap. En dit wil ik meegeven, keuzes maken. Laten we onze democratie toch werkelijk tot een democratische rechtsstaat van maken. We hebben nu gewerkt aan een sterke rechterlijke macht. En dat moeten we dat zeker behouden dankzij deze regering. Matur nuwun Ibu Suryani, para bapak sampun Ibu sedaya, yen kita ningali wektu salipun studio sampun dumugi wanjunipun anggenipun kita nyiaraken program punika wau program panjenengan program siaran Bangsa Jawa VOAP informatif yen dipun kersakaken kalian sing kuwasa minggu ingkang badhe dateng dinten Kamis kita jumpa malih
Wonten ing panjenengan sedaya kangge nyiaraken program VHP informatif. Kangge penutup, tot slot wil ik van deze gelegenheid gebruik maken namens jullie allemaal om de vastende moslims heel veel succes toe te wensen. Vandaag is de 4e dag waarop wij gevast hebben, Bapak Aluma en Ibu Suryani. En wij smeken de Almachtige dat al deze broeders en zusters ook succesvol hun plicht kunnen voltooien in deze heilige en grote maand Ramadan. Vanuit dit programma wil ik jullie allemaal bedanken voor jullie aandacht. En ik weet niet of Ibu Suryani nog een slotwoord heeft en ook Bapak Aluma. Ja, niet alleen de moslimbroeders zitten in hun vaste tijd, maar ook de christelijke broeders zitten ook in hun 40 dagen tijd. En we zien allemaal dat delen van onze broeders in Suriname ook in een belangrijke periode zitten, in een bezinvolle periode. Laten wij allemaal hard bidden voor ons land dat het alles dan tot het goed einde komt. Dank u wel. Ja, dank u wel. Ja, Nog een slotwoord. Ja, in feite, we zitten nu in de vaste maand en ik wens iedereen die vast en succes toe. Zelf heb ik het een keer mogen meemaken, maar alleen heb ik het maar voor 2 weken kunnen doen. Ik zat namelijk op een moslimschool en ik weet hoe belangrijk het is wanneer het aankomt op de vaste maand Ramadan. Ik wens iedereen succes toe. Dank u wel. Matur nuwun, para bapak sahabat ibu sedaya, kula kinten kangge siaran Bangsa Jawa VHP informatif cekap semanten. Matur nuwun anggenipun panjenengan sedaya sami midhangetaken lan mirsani program punika wau. Insyaallah minggu ingkang pati kita jemput malih wonten ing panjenengan sedaya kangge nyiaraken program siaran Bangsa Jawa VHP informatif. Matur kesuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.